And now we become American food with African roots. Ergens ter wereld is er een kerel op zoek naar beelden en comfort en niet content is met het eten op zijn bord. Die ons aan meer en meer wil dan omdat die leger is van binnen een atoom, maar weinig kracht over het voeten verbind. Dus het liever verdoet dan te doen want dat zo kunnen komt. Zelden in actie, hij goest de voeten begin. Ne werkt niet als een passie, ne voelt te veel druk. Ne kiest voor vlugge satisfactie, heel langdurig geluk en menselijke interacties. En uitgeoefende druk resulteert in weerstand, verzet en de contractie van zijn spieren. Verlamming, totaal niet meer in staat voor te bewegen en te doen wat er op de planning staat. We zijn een hele generatie aan het verliezen en de wereld rondom ons heeft weinig opties, dus we kiezen voor het pad met meeste weerstand. We slijten brood en spelen op aan ons aan meer, dat is de reden dat we zo vervelen. Betoverd door zwarte magie en verboden vruchten. Pussy in de nacht, maar juist nog een kater in de nacht. Elke dag een ander liefje, een webbeurt via Tinder. Porno is het deel geworden van het leven van kinders, what the fuck. Verslaafd aan de basale lage goest, de zwarte liefde objectiveert. Het is verwoestend voor de wisselborp dat we omgaan met onze tegenpool. Vrouwen zijn alleen de lustobjecten in onze metropool. En het strafste, we doen het zelf aan met elke keuze dat je maakt. Werk je eenheid in de hand of je vernietigt het. We willen de snelle dopamine in plekken van de langdurige werking van vitamines. Met alle Tyler deuren, want ze stoppen nu zijn fightclubs. Ze vechten met de samen. Dus iedereen wil hij kunnen bewegen door zijn leven zonder vorm van confrontatie of conflict. Dus zitten we vast in situaties en we grippen naar Amerikaans fruit. American fruit with African roots. Het beloofde land waar dat alles kan en alles vormt, maar de Amerikaanse droom is een nachtmerrie geworden. Er is junkfood, junknieuws en junk entertainment. Verslaafd aan de junk, lekker junk op zijn einde. Instagram sletten die voor meisjes model staan. Dus miljoen meisjes die dagelijks door de hel gaan. Complexen wegsteken in een mantel van oppervlakkigheid, omdat de basis van je looks is dat iemand naar je kikt. Hedendaagse hiphopclips zijn expliciet en vulgair. We krijgen weinig revolutionairs en de ding die leen lek of dansen breken met de status quo die vaak verborgen volgers van hetgeen waarop de animo gericht is. Het wordt al verseksualiseerd, is balpior die de moderne wereld penetreert en de meute is betoverd. Gevangen door felle lichtjes en geluidjes, felle kleuren en dus duvelse gedichtjes. De porno-industrie is groter dan het bruto nationaal product van bepaalde landen. Meisjes worden misbruikt door op geld beluste malafide types gechanteerd of vriendelijk en met de brede lach gemanipuleerd. Jonge meisjes, 18 jaar jong en al gebroken, jonge gastjes 12 jaar jong en al ontnomen van een realistisch beeld voor wat de liefde kan omhelzen. Vinden liefde dan ze nodig en al niet meer in henzelf. Laat staan bij iemand anders. Een hele generatie is emotioneel verlamd en psychologisch verankerd. Sociale interactie is voor velen pas door digitale media te smeen. Ze spreken amper tegen elkaar als elkaar zien. Gefocust op het ik vol de connection rappen weg en kunnen we niet meer beschikken over de kracht van een connection. Dus meten we conflicten houden over in de opening van balpior en in de grote hap uit het Amerikaans fruit. We plukken al de vruchten van de boom op de wortels, snappen wit. Amerikaans fruit, we plukken al de vruchten van een rotte boom.